De bijzondere band met alle delen van het Koninkrijk, in het bijzonder de autonome landen, zoals Aruba. En dat betekent ook dat we daar een medeverantwoordelijkheid voelen en die ook willen meegeven aan de volgende regering, waar wellicht nieuw sociaal contract ook deel van gaat uitmaken. En dat betekent dat we naast mogelijkheden van financiële ondersteuning, waar we natuurlijk een aantal voorwaarden aan verbinden, ook willen bijdragen aan goed bestuur op Aruba, als ook hoe kun je nou dat economisch verdienmodel van Aruba verder verbreden en hoe zou Nederland Aruba daarin kunnen helpen. En wij willen ons ook inzetten voor bijvoorbeeld de verdere versterking van het papiaments. Dat staat ook in ons verkiezingsprogramma. Maar ik zou dat willen verbreden naar kunst en cultuur. Hoe kunnen we dat samen met elkaar verder brengen? En daarnaast ook de volle breedte van het beleid, wat ik al zei, de economie, goed bestuur en als het nodig is ook leningen, maar daar zitten wel duidelijke voorwaarden aan. Ik heb van meneer Eeman begrepen dat een plan is van zijn partij. En ik ben heel benieuwd. Nou, wat wij vanuit het genootschap vooral interessant vinden is welke parallellen zien we tussen wat er op Aruba speelt en wat er in Nederland speelt. Hè. Nummer 1 zien we dat bestaanszekerheid een heel belangrijk thema is hier in Nederland. En daarom is het voor ons ook zeg maar, in het bekijken van het hele veld aan thema's goed om te zien hoe dat op Aruba in de komende tijd zich ontwikkelt. Dus we zullen kennis nemen van het rapport.